Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct yere. Pede lutude, pede bakade. Het water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi idea so baka anga Baka Quintaki. mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Amidea zo voor behartig de belasting. Amidea voor de pakka. En je roept allemaal op. De fotobala. De moeschoenen bala. Met ook bundel. Met ook tik op eens en sana collega zo. Wow, voor de mooie. En jij nog een laatste kans doen abi. Leki. De piki van figa collega. Dat hem dat je zo. Foto nenge, bus nenge. Na laatste kans wabi. If you no bundel. Dan moet je mooi. Daarom moet je dan allemaal. Oké, welkom. Gloedje aflevering voor Akidaki Angabagili. Tapu na FM en hoe dit op 99.7. We Bali wa mooi studio die. En we hopen dat je alles aan go mooi aan jou. Natuurlijk ook is wel mooi weekend achter de rug. Wat weekend die altijd uit. Dat je alles maar bien faciliteer die invulling. Ja. En natuurlijk hoe ze even pas een mooi weekend. Hoe de baka. Tabawoko. En dat natuurlijk aan genoeg energie. Hoe de 10 minuten voor half 2. Ja, ietsje later door omstandigheden. Maar dat is dan een probleem. Maar hoe de aanzo voelen hoe de actualiteiten zijn. Er gebeuren en ja konde fasanjelo logo fasanjelo loco. En natuurlijk sorry. Oani bel en Marcel Pinas die er. Naast wel goed overigens aan die beheers aan nieuws. Even zien. Ja. Natuurlijk ik kan contact u. Tapa 8788-547. 8788-547. Ik kan bel in ook tapa 485871. Ja, niet dat ik heb belang aan Marcel Pinas. Bel doen we belanging. Is allemaal omtrent alasi voor aanvoeding gansing in aanvoeding. Dat is maar stel landje. Ja. En dat we doen. Zeker als eerbetoon. Dat is maar een man die eigenlijk Kataki 80, 90. Ja. Maar ik heb 4 horen. En iedereen misa maar poco. Ja, omdat het landje, maar we hebben een stel die eigenlijk daar no be ab. Maar goed, ik probeer zo meteen Marcel te contacten. Donderdag, ik heb oud taki. Total lockdown na de. Zometeen weet ik daarover. De maar stel wat veiligheidszone in. Ja, leg je uit zijn veiligheidszone en vijf moet je hier 7 dagen voor de ogen de 25 november natuurlijk hoe sabi. En die na die hoe ben je met PC, hoe nou ben je tampi. En dan zo toe activiteiten bij de zeker rondom Paramaribo, a binnenstad, Palmontuin vooral. Dan staan beide, ja. Maar alleen zeg je maar kies ik gewoon daar dingen. Ook je advies ja daarover. Bijna je taki. Deels de man tegen advies, maar dan nog is dat niet helemaal voldoende naar onze mening. Maar wow, logo van die pak allemaal uit.
Ja. President betekent een mediacollectief. De PA in navolging voor de brandweerlieden. De man trekt dus even terug uit naar DVD aan parade. Minosap even doe voor jou, wat kijk even, doe voor de brandweerman wakataki. De brandweerman, de man be man kengi pakizee. Aan een ministerie en uiteindelijk de man be maar vinden de CV en dat de man doet mee bakken. Koluku van waka. Verder condoleer den samaf buskonde aan lasi fa trio gaman dat ina een gaman die bedraagt over en ja tussentijd kaba dat ina gaman asongo alala paru voor de trio ingi Alassi, Libi. Afgelopen weekend heeft mij bien boom. En Samtaki Kaba heb draag over intussen die een opvolger. Dus we konden leren, Hibus konde aan Alassi voor Nalespeki Gaman voor de trio. Ga je zien eigenlijk een man naki alarm aba a brandstofschaarste zo mogelijk kan ontstaan even eigenlijk op zich galantino daar na paliboto en eigenlijk de man taki wan fus tamang na bi fu wo tu van odu de minister voor financiën taki zo taki voorkom brandstofschaarste doordat a rekening voor gaan naar de oliemaatschappij ay lopen op. Dat wat ik lanti aan makkelijk gen voor pai a oliepai man. We zien geruime tijd ammoni holi tapu 15 golu. Maar altijd de man dat ken. Dat die eigenlijk aan benzineprijs zou hoger moeten liggen. Maar dankzij een interventie voor Galanti dan de Maoria tapa 15. Maar hoe lang nog? Eigenlijk daarna vraag ze aan ga je berzien en werp op. En mi vind ik aan die tijd doen. En hoe inderdaad de normaal hoor je mo. Alleen je hebt vaak uitakia san ja zo. Kijk, de luku wereldwijd qua golfolie per barrel. Ja, maar ze gaan een aantal centen. Maar er is pompen, zowel in Europa als in Amerika als ik het goed heb. De pomprijs stijgt. Van ik een stroomtarief CV in Europa. Maar zijn die mo die gas, kijk om. Je begrijpt. Maar een uitleg die de mij probeert voor die. Natuurlijk je hebt een effect voor. Ik heb al oliekring. Dan je hebt openbaar vervoer die psychopicking toch support die mij mee gebruik vinden. Dat land je abi voorkom in Gidemade. Stel je dat je losie a prijs na pomp. Maar ja, we kunnen terug naar patoli. Maar de man tijd je precies dat de van plan. Roep. Taki sanye molanti awang. Mijn tijd je zou je doen. In onverrassing. Dat moeten we wel aan die regering zeggen. Is de 20,6% gesteste personen ook kiezen. De mensen positief. 3 COVID-doden. Een moordverdachte die bekiwan sama. Denk ik die si pas aan Matawai. Een melding aan. Hij go abare van OC. Barebabi 31 jali. Afgelopen weekend de Mabe Holi na protestdemonstratie tegen vaccinatiedwang. Dat bij de Sata, bij de na Bronsplein, de man op de Mangwa onafhankelijkheidsplein mo.
Sambeja applein ape, tenminste presidentieel paleis, zijn achtertuin. APDB onderscheidt, of de onderscheidt 160 Sanaman in verband aan haar residentie, 46 jaar. En ook toe, wat daar belangrijk nieuws, een beetje COVID gerelateerd. Nadat ik bij kans van jullie heb 20 beelman die last libi. Ja, aan COVID. En dat na, ik had dat is zorgwekkend nieuws. Ja toch? Om eens maar last libi, dat heb ik niet zo precies, maar 20 voeding. Ja, beelman. Je begrijpt. En natuurlijk dat hij aan hoe wil is aan. Ja, toch hoe wil is aan. Die is er nog met elkaar wat begist, maar die zijn nog een voice bericht die natuurlijk kan ook niet toestemming voor dat. Maar het is mooi. Via de manier een voice bericht. Want dat ik kom op ati. Sang in si een geval. Volgens mij een meisje vindt die COVID. En een meisje die gevaccineerd. En dat kan een meisje ziek. Maar ik niet meer alcohol. Een meisje ziek. Maar si taki, wie si vanaf fa. En abia bibi dat ik even meisje no bede gevaccineerd. Dan akata kya tata ki ube taki. Easy. Maar goed, hoe breed je aan dat? Als je mij een ervaring, wel, het is maar bita mening daarover. Maar nee, ik ervaring is die lang. Wat begin je maar? Ik met dat ja. Maar dat doe ik hiermee gewoon via Sabi. En ik heb dat als informatie, als de Huna Keliki UBD. Dan de Mabiota kan maar getuigenis. Voor de lobby sisa. Ja toch. Maar belangrijk. Als je maakt die een verhaal van een ervaren situaties aan een meisje vindt bij converteer eigenlijk. Natuurlijk is een mooi commentaar die DWT. En wat dat betreft, hoe die eens. Natuurlijk, als je paardjes heeft een aantal PC. En we hebben verschillende keren hier gesproken over deze dingen. Een centralisatie voor de ministeries, voor de overheid. Want al jarenlang de abadi centralisatie en alla deze dingen is er nog meer een etaki toevallig. Weet je, de passief desma awinti wai la tour die ne verkeer eigenlijk goede staat. En dat is groot Paramaribo. En tego alikia desma je tiny de passia zo dan. Eigenlijk desma dat je bagi die bijna na weli eko weli wati. Te eko akshu san fa passia bika weli futai di owe. Easy. En alhoewel uno kisi een geweldig dating. Maar ik heb moeite voor pak de passie aan. Ik heb moeite voor je de smakabu kaba passie piki zo. Ja, bita passie niet de zodanig. Dat je bijna je want dat je aan voeten zeven de normaal kan je pas kan je wil dat je me overdrijven. Maar bijna voeten zeven de maar normaal kan je na passie. Ta passie ga je go ta pahi passie ja kan. Easy, maar laat staan die jij na voor OWE. En hoe pleit hij als dat je de man go make een beleid. Alhoewel Riyad het dat je van de man stoot zijn weg. Maar nu je nog die dingen in handen hebt, dan moet je wel een plan van aanpak hebben. Die moet doen deze niet. Want we kunnen niet werken tapa kompas voor er is geen geld. Want we hebben ondernemers die landje de goed gezind naar de man toe, make de man happy. Of het zijn wel
zaken die prioriteit genieten. Want ik heb eens maar voor Dambordstraat dappen. Kan je met haar passie kooi gwenase voor goede verwachting. Die in slechte staat verkeren. En zo heb je ook andere buurten, ja, niet para. Wanneer kan je die om met haar passie die boko? Maar hoe vind dat je de man. Nee. Bijna. Kan hij inom dat je zo bika, ja, bita passie die de mij lapula. Maar soms na ondernemers, het als aan of buurtbewoners, misabi. Pembe tape. Je ziet soms, de ja bigis mij, ja passie dan. Dus mij je pipak des aan van buurt. De mij kem ja, bijna nooit mina ja biting. Maar bigis maar bij organiseren altijd. Dat we zo'n ondernemer hoe biggie money als buurt. Nou zo bij Rukulukwa passie. Maar hoe tak je aan la zo doet deze jo weli. Nee man, kon nooit. De man kon zelf zeggen. De man bij me opmerken van tak ja na project passie. De man kon je na passie. Maar het zijn Surinamers die daar leven en wonen. En vandaar dat het niet weet dat je wanneer je die dingen hoort, dan vraag je jezelf af. Maar daarbij wie moet je zijn? En voor een verkavelaar fika je lot over. Of een makabaseli de perselen. Denk je maar je boeken demo. Dan moet ik wel die overheid verantwoordelijk stellen. Want je bent voor die regels en wetgeving op orde, zodat zo'n man nog maar verdwijnt aan dingen. Van de mij te zeggen. Stille trom of weet ik veel. Dat man ook kan verdwijnen van man de spoorloos. Want dat hier contract zolang man in de desmak pay voor de jali na een project. Dat man kabama. No one heb contact daar is maar dat mo. Maar dan moet ik jou als overheid wel verantwoordelijk stellen. Want als je met maar een verkavelproject, dan moet je wel die voorwaarden goed stellen. En die controle moet gedaan worden. Maar als dat niet het geval is, dan moet ik bij jou aankloppen, ja, als overheid. Dan moet je moet doen als je die kosten gaat verhalen bij die verkavelaar, dan moet je dat doen. Dan moet je die wetgeving ook hebben. Voor doe dat je verhalen kosten aan. Of je doet maar voor doe dat. Anders moet jij het doen als overheid, want ik ben nog steeds in het land Suriname. Bij jou en de overheid heb je verantwoord toe. Maar het zijn die liederen die worden gezongen daar op het ministerie van Openbare Werken. En dat kan niet. Isabi. Maar, oh, look wat er is. Ik kan bel even, look even mini. Ik kon door aan Marcel. Marcel is even aan die. Aman, dolo. Maar doloki. Papa doloki Marcel Pinas. Laten we even zien. Als we doorkomen. Nou, als we een goede verbinding kunnen hebben met Marcel. 6 minuten pas aan voor half 2. 8788547. Ik hoor je was aan dat bericht. Maar natuurlijk kan je ook inbellen. Maar dat doe je op dat doe je op 485871. Maar probeer je bereiken maar Marcel Pinas. Hey. Ook het afgelopen weekend, ik begrijp een aantal beppers binnen een BEP-partij. Je zou die mensen kunnen noemen als prominente ex-hoofdbestuursleden, veldman, dus alle soort discipline binnen BEP. Begrijp de man Abagwa Abob. En ik begrijp voor de boeitaki, we zullen veel meer daarover zien en ja, gongo sabot of die neti. Dus moet je kijken.
Nee, druk niet met Marcel nog een keer. Huh? Oké. Even zien. Hallo? Oh ja, goedemiddag. Eigenlijk aan mij ben schakelen wat verkeerde lijnen aan. Waardoor ik dat zijn bego. Maar Faigo, i dit positie, maar ik kon er hier aan. Oké. Ija ini kabaye, Faigo, Mr. Marcel Pinas. Oh, I go, luisteraars. Balio wangambi godi. Pede zo, ija sana, ija buitenland want soms doen je haar gue. No, de mi de letia. Oké, mooi. Mijn belly, misschien niet zo, mijn belly kan je prettig nieuws. Alsnog gecondoleerd aan Alassi voor Master Landje. Mi belly omdat mi saptaki ja wan voor de man die ook naar kunst en cultuur voei. Niet alleen voor meke buskone meke tot in eigen. Twee, ook toe dat je go nationaal maar internationale podia sevi je sukufu chaya cultuur voor godo. Op de eerste plaats van Alassi voor Master Landje ko over ayu. Wel, even me kataken bon akweke wan verrassing. Ujombo di mi atoli wan potaki okay me abe sikiveng. Maar alas televisi mi ange be miti na 2018 doen we een Mungo Festival. Nee, mi ange be taki over een festival Fabio P. Maar vanaf de Fabe de fanse la contact bij de moeilijke maar miskreki. Want eigenlijk hij verwacht aan de na Yuyamo taki de zo de kangwe zo snel. Tonde udu desan sa ube mudu. Ik begrijp dus dat ik wan skoking gibi. Ja. Ik kon een landje poko. Temi schat die leeftijd gewoon. Faibe sabien eke pokuman ne libiting attendi echt amabe meke furore. Dus eigenlijk landje toch. Ik heb pikin boyten niet voor amang. Hij wil hem ja bruinzeel patamaka. Later mi ko go internat, dat mi de na internat abadu. Daarmee je boy voor apoku voor landje een apoku nembaka. Anga se kisking. Ibo kare gimindala. Gimindala. Yo apoku dat ibe de en man. Taki boy sama isinga apoku de wantu be ja internat en isabi se kisking. Se kisking be de wan ben voor de mo voor sama sabe ja nya ben de sami de kina sama fu tukopi ajuma. Ibo kare Ning en walo boy fu tukopi be ja internat de maike dambo. En dambo bala fa e kaya maya ne baka yon. Abeja in se kiskin tu. Waardoor ube Congo in furu kontakan de so tu Miami because sabi furu over se kiskin over landje. En enkele die landje daar kom baka, dat landje begona mula konde. En mi bora pelkrem konde na loopafstand voor mula konde. Ja, niet ver. Dus eigenlijk Ugo kon luku last nog one voor de boy bel me landje voor of je laulo. Abel mi tak boy last one belangrijk maar jong. Je begrijpt? Dus me Ugo kon en landje baka ja como ta Holland kon abedena pisi pelkrem konde en zo. En later PP aan want to ben, we hebben PP aan Freedom soms. Ja. En later Jacopo La Mora Sound, ja. Dan ayudi ik weet na La Mora Sound be bepal akase kosin pa jude aan een landje. Mijn kotimo voor eigenlijk is dat je doorbraak voor landje ko eigenlijk aan La Mora Sound.
Ja, ik had eigenlijk abes koku ifang gimim dala. Want abe chawor tu. En Ja. apoku vende bede anders. Je begrijpt? Awan hita model poka be meke. Je begrijpt? Eke njukaninge u 20 singi kon. Je taki wansanda mai piki. Je taki wansanda mai piki. Maar landje. Awan hi verhaal. Wantoria mambegi. Dus dat is een verschil voor landje aan de tapoku man. Dus je mag beginnen te kijken wat hitoli en een levensverhaal. Nou, een story samen met je mee. Amaigi. En dat ben een nieuws aan die zaak. En die kon een lamora sound. Dat is dat je een nieuw intabeko wai baka. En als dat met tegi furu man. If you look at music scene, I need sanang. Ja. De njukaninge de go dat njukaninge ade sama ka de bus konde sama. Ikataki ade manate bepala music scene van Kaseko ere. Dus in principe de man I tell you echt ik vou moet want me luku soms ter mai taki over Kaseko. Seldom je de mai taki Exmo Star, Cosmo Star, Lamora Sound, Rhythm Master. Dus eigenlijk een model unai kisheng. Begrijp? Oké, maar dat je ofika gide maar ade mai bepaal, a foto bepaal a piside. Maar eigenlijk pe unu moment bepaal eke u sefi. Dan moet je focus op a piside ook toe. Want het is a belangrijk die unu. Eigenlijk if je look op poku, if je volgt bepaalde poku, dat je sabi precies sambe passa aina periode de aini sanang, aini amaron gemeenschap. En soms na san dat we vergeten. Maar apoku belangrijk. En die lamora sound komt, dat je weet dat de man dat na trendsetter. Hij periode de na de man bepaal, hij kaseko zien periode. Want de man op een man stelde voor, dat je de boy ja, atenke, kijk on de boy voor lamora sound. De man bij de instaat voor een nieuw model. Apoku bijvoorbeeld Kaiman Longe, Aleng, Akaya, Liba. Je begrijpt? Ja. Dus die mannen waren, het is gewoon trendsetter. Go door, teken nou. Je kan niet naar trendsetter. Hij niet om mensen te zijn, en dan poku aan. Go door, sport, voetbal. Kijk on. Je begrijpt? Dus landje aan mijn liever een bijdrage. En aan een wereld bijdrage aan mijn liever. En ik denk dat je waarderen dat die. Ama moet tanki zijn daarom ook op een gegeven moment hoe kon lukken als een Akibi organisatie, Mungo Festival team. Dat op een gegeven moment hoe kon taki no allerlei wabif giwa award do bigitu de sansevi. Maar ook is om stimuleren, maar ook is ook toe waardering die de man sa edu de sani. Voor de man tan creëer godo. Je begrijpt? En dat zo eind 2017 Ubeko gang Mungo Festival Award van dat voor muziek. Eigenlijk voor waardering voor Asan Sadu eind de jaren die passen. En het is terecht. Ik heb stellen een vraag zo. Natuurlijk alles maar abien in festival abien graadmeter zij bepaald van Libi voor abien de boy naar Libi of niet. Maar ik heb eigenlijk een landje en als we dat aanhoren, ik heb een verhaal. Je kan maar mee jong boy teken ik go kon je viroren daar maar mee. Maar hoe kan taki amang vinden een waardering, niet alleen waardering, maar ook toe op financieel opzicht, dat hij zo'n groot talent, dat hij man echt, hij niet sana, bijna tot nu toe zeven, hij man schiet financieel vooruit aan deze handen. Onpijnlijk hij dit, zo'n groot talent, en toch hij vindt een waardering, niet gewoon normaal, maar ook financieel opzicht. Ja, want eigenlijk, sabi be, ja, let even van je taki, dat die abe doe me pijn ook toe. Omdat op een gegeven moment doe ik je zoeken voor abe compare naar festival. Dat we met want to afspraken.
Maar dat hij bellen tita kan in dat hij taki boy no abou me bou jere da bakadina te mi kaba bou da ukamiti. Weet je dus dan asan het is feit dat I do you pain I quit you on voor sitaki so een man so men talent je begrijpt dat toch amugo doen hita sani voor aka onderhoud in gezin voor ik had dat voor aka libigo mo fawe eigenlijk if you go landje abeka do moro sani maar eigenlijk heeft veel go beleid voor uno na laten toe a kunst en cultuurbeleid voor sana negide a creatieve sector dus de man zij pepoku de man zij dansen de man zij doet theater de man zij doet sport bij feiten van spreken ik had dat je unai ondersteunt de man genoeg want wat mij ke landje anobe mu woko wat mij ke landje abe mu a woko sabe me doen na meke poku dat ik fa cultuur de ik fa want do fondsorganisatie bemude dat taki oké we gonna taki so ama ome money abi fa no do folibi je begrijpt en sama ya mu do da bena mu Asian taki no lanche ala yali im meke wan kan fi poku en de fi poku de we organiseer one show na dati we verwacht voor you mu do en alamo if a fevi doso na alamo ame kise fevi doso en ik na ook de cultuur bij modo ja voor faciliteer de creatieve sector want us habitaki de man sai creëer beeldende kunstenaar man sai dansi a money die de man mu verdien de no man verdienen aan asande aso de man do Holland im luku de meeste man voor kunstenaar, omdat die jij in je branche, is dat je Montreal Fonds de organisatie de, ben je oké, mij aan bekendende en la somio do, dat de man tak oké, we geven die VV we geven budget. En zo wanneer voor je na jumo is zo dat alayali, ja bij een expo, imu geven work na organisatie. Je begrijpt? Dus eigenlijk, het is zo dat hij om begin denken voor doen. Want eigenlijk, if we lanti na doen, dan ben je dat je ook even moet doen. Je begrijpt? Eigenlijk nadat hij na de gedachte kan sami habiteren nou ete aan de project zou ube do amongo comité festival. Dat je ook comité festival en moet dat je kwaliteit van pokunobu. Dus de boy moet kiezen more ruimte voor oefenen. De boy moet kiezen ruimte voor doen recording. De boy moet kiezen ruimte voor presenteren a poku voeding. Maar de boy moet kiezen ruimte toe voor mitanga de gansama voor teke bepaalde san voor a cultuur potiko inya poku zodat a poku uniek. Ale teke falantje uniek. Je begrijpt? Want in elkaar pe poku da epe ke sabaku. In elkaar pe poku da epe ke kosher. No, lantje no be epe ke sabaku. Lantje no be epe ke kosher. Te ye lantje poku na lantje. Je begrijpt? En teke no me amule giere. A waardering voor lantje. Ai ni njuka nenge abebigi. Want dan vraagt de beko. Ik moet nu lekker uit. Omdat, isap sa nasani, familie bede na Jamaica toch? Dat die midden na Jamaica, te Bob Marley pokwepe, dala sa may jumbo dansi. Je begrijpt? Te mi jamongo toch? Te wisi na wangan di poku fu lanchepe, ala sa may bruya, lon sempi. Je begrijpt? Dus dat die wan taki landje is te vergelijken met de Bob Marley voor ons. Ja. Je begrijpt niet, toch? Ja, vieri. Wel. Dus eigenlijk landje, wie ze zij doen, in een poem mooi, ja, geschiedenis voor ons. Bob Marley, ja, maar poem, landje ook toen niet. Je begrijpt niet, toch? Ja. Itaki een aantal belangrijk zijn. Weet jij qua niet vergelijken aan ding jongboy ding kiezen ruimte zo. Maar kijk je me hoop je ima je me daar wan poku die eigenlijk itaki Malaysia zo kataki landje bede anders en natuurlijk amang ding shara ja zo en makkelijk en als je
Vimang pe de genre ja, zo eigenlijk hebben de dichtbij breken door, ik zeg het zo, internationaal. Maar Aliki even. Mianga you anofutide. Ma walo sama na ifu. Ien? Hey, abachata. Precies. En als je... If iemand zingt zo internationaal... Ja. Anawang norma, anawang jukan nge genre, analeke. No. Hij was een toptalent. Michael Lange toch, ade so far dat hij passe aan een situatie, ik ga kijken consult zijn. Omdat de boys hebben peang Lange toch, ade Michael Wado, Buketi, Lowly, ik begrijp Kenny. Dat de boy dat, en dan de boy de go consam. Dat de we taki over, tere mai gitoli over Lange, tere be oefen, de is taki Lange no aan zomaar man. Ano be de wan zomaar man. A drum ya pi de drum sefi, ne corrigeri ta kasa ya ampe me a so impe. A bass guitar ya no, ayai mo, ya mo ya pe ayai mo, horia. Je begrijpt? Dus die man was een soort all around. ABD, van hem lekker uit. Nee, zeg je beter in de Pokémon. Dus die man was internationaal. Ja. Hij was gewoon een genie op muziekgebied. Je begrijpt? En ja, het is jammer dat eigenlijk dat nou aan zou moeten veranderen. Ik in Jukanenge, want op een gegeven moment Walosani voor Ogo verloren. Daarom soms mi breedte na want to programma bijvoorbeeld via soms je een programma na SRS. De mij tak je over Orupokuman. Ja. Vaat aptabo ya na radio Boskopu. De mij dat je daar voor Orupoku ook toe dat de mij verteri. En dit zijn dingen die we moeten blijven doen. En op een gegeven moment, ik had een Maron museum mukong, maar Maron museum de moet abi alles utusan ya ini. Maron museum voor muziek, Maron museum voor traditionele bouwstijl, Maron museum voor timber art, Maron museum voor pangi. Dus eigenlijk zo goed aan Maron cultuur de. En eigenlijk unu eke njukaninge u kan verdienen money voor Amaron zijn. Je begrijpt? En eigenlijk op een gegeven moment daar moeten we naartoe werken. Je tak je san de een aantal dingen waar volgens mij zijn sting associeer vooral je qua tv, we interview je altijd je halen aan. Bus kon je begrijpen als aan die tak ja. Dus mi be fi taki de man bigi begrijpen. Safi. Safi de man ko bigi first asani. En daarom ik Mungo Festival bij zo'n succes. Toch? Omdat je begin dan asani be bigi go. Dan je bigi si taki asama jij participeren. Disi e participer. Isabi Amungo Festival a sigisi ali o volen. En a laatste festival hebben we een grand big succes. Omdat de sama ko bigi begrijp asani. Je begrijpt? Apollo Boto, de Pangi, alla de sandati. Maar ook de Apoku zien, de man bij bigi ko bigi begrijp asani. Sauwani eigenlijk. En daarom ik me taki eigenlijk een Michael Lange. En jam apoku akase kosani mi besi mi echete eke wan professor. Te mi be taki over a Maroon Museum based on traditional Maroon knowledge. Dus eigenlijk a Maroon Museum, a Maroon Mungo University based on traditional Maroon knowledge. Ja. Dat zei hij me bedoel. Dat je dus akoni voeten na tapu universitair niveau ade.
Je begrijpt me? Ja. Want Michael Lancia, dus hij kennis sabi na tap universitair niveau. Tio nisi, di edesi sama tea na te futu boko igonen atea desigi. Begrijp je me? Amade na universitair niveau. Yo Kelly, toch? Te tine kinyai. Je guarda tari no mafene. Te igua yo Kelly ai desi futu. Dat is universitair niveau. Aso batale a penti drummer. Die man is universitair niveau op a penti gebied. Sama no de. Dus daarom met ik demande na professor, a demande odraka kennis over. Demande na professor, ik kan ze de go na Amerika, je gide wan tolk. Je begrijpt? De maitje wan nieuws aan ik ja weer. Dus eigenlijk een Maron cultuur, we zijn zo uniek. Die producten die we hebben, kunnen we verkopen. Maar ten eerste ik verkopen naar Fasia. Dus dat. Ik heb van Batale, ja. Ik ga ook een kaskolisa België, de paie ticket, de paie alles aan die gang. Hij verdient kan je €1000 aan kombaka tatu wiki. Dat je verdient. Dat jou goed aan de kennis over. Dat sama voor België of Afrika ook was aan voor gotikia training. Apejo gotikia training. A trainingcentrum kan ja Brokopondo of ja Stulmas Island of ja Mongo. Dan dat je go dat je tatu wiki di wiki. Dat je tatu di wiki zei je in pai kamba in pai nyanya in pai boto in pai so. Na ontwikkeling, na hande we kai ontwikkeling. Dus no nota a ontwikkeling ana go to ana udu. Na cultuur voor. En wat Michael Lancia, is belangrijk aan je cyclus. Je begrijpt? Ja. We gaan naar het einde voor Atakiaso. Wat denk je, hoe kan vereeuwigen Lancia het best? Eigenlijk voor... Oké, ik ga doen verschillende zaken. Maar ik ga doen verschillende zaken. De pokoe de in. Ete teke no, wanono we see dat gimindala no. We see dat one voor de volamora son toen de tijd. Eetje adete. Dus één, omutang, daar je pokoe van mangodo. Toch? Eigenlijk, if a museum opkomt, if we focus op muziek, Lancho heb je een prominente plek. In je museum. Heb je kies je award ook doen. Maar eigenlijk voor vereeuwiging, voor alles samen, kan de wan kan emeke mee af voor poti wan monument of wan gedenkteken, wan beeld voor landje. Marcel Pina sabi ook. Eigenlijk dat zo'n beeld dat bijna in dorpje op je want toch wat bij je idee dat je ook meke een Mongoto a kunstdistrict voor Suriname. Dat bijna een beeld voor landje moet komen a mulakone. Dat bijna even ouderlijk osso jape. Dat ouderlijk osso nee we gebruiken een museum voor landje. Iedereen pemde. Dus eigenlijk in dit termen die we met denken nou. Ja. Nou goed, verder, hoe jij precies aan een doodsoorzaak voor landje? No. Maar je ete. Want mij het akili be abi wan vergadering de be miti, maar bakanati me aye no one news ete voor de mana shanda. Oké. En ook toen bekend het onting jo chango Nederlands te los ja. No. Bekend ete. Me aye ete. Want eigenlijk de man sabe guanya vergadering. Zeker om mij is aan het Oké, goed. Dan heb je een mooi gesprek met Safi Biabi. Het was een statement voor mij hierover. Eigenlijk sami bewan taki ai ni alibi makandi. Alles maar nou de asefi, alles maar nou we denken asefi. Maar eigenlijk zou moet probeer doen. Ko leli wa der wan tawan ai ni asan saidu. Ko ondersteun a tawan ai ni asan saidu. Je begrijpt? A waardering ko gyasa mai jai libi. En a chade de fosi. En a waardering me amulegi hier. Voor de njuka ninge.
de be lancha waardering. En dat, en dan make me feel trots. Omdat die lancha bigi pe na festival is, maar dat is mijn ligue. Je begrijpt? Dat is dat je, de maya toch lancha betekent voor de man. En als dat is belangrijk. Teken om je ziet, social media, alles aan mij share. De pokoe de lyrics voor lancha. En de lyrics vind om taoli de na heen. Zelfs de radiostation, om de ambaru pautapu, voor tandai de pokoe van Mangodo. Al zeg van Bob Marley pokoe daar. Maar om tandai lancha pokoe godo. Ko holidays aan voor heen. Want enkele tassen maar nou doen je. Ik heb al lancha de ja toch. Bijna een opbelprogramma ook toe. Voor sama guide mening van de BV. Sabe do. Sabe betekent. Mek je als een party. Como bigi. Want de foto maar apenti radiostation nou doen. SRS radiostation nou doen. Rapar nou doen. Sawabi. Wabi associé. Wabi koyeba. Je begrijpt? Ko doen je zevi. Je begrijpt? Au zevi mo op de naam voor fata heen. Je begrijpt dus, usuku aulo, potigi lancha, meke sama bel, gide mening, meke san talibi. Want eigenlijk vast aan je talibi, radio, media belangrijk. Ik heb familie aan je, doe mijn best voor me, ik heb kunstenaar. Ik heb een beeld voor me, ik heb een plek nog in een museum. Je begrijpt, of je weet taki voor over. Weet je, dus, dat is zo standaard. Dus ko koester sawabi. Alavasi, alsnog gecondoleerd en succes aan haar walk om over. Oké, hoe zeg je toe? Condoleer hier aan haar als je voor een belangrijk Pokémon voor je. Thank you, Marcel. Mianga yu anovutide. Ma walo sama na ifusu tam. Mami na begi mi e begi. Bikami sabi taki na mi poli asanyo. Misabi de di ke fumiede da tokuso dambe gwefi kayanga tawa no luku samidu bekete samidu no intimo molibi swanga yumo no luku samidu bekete samidu no intimo molibi swanga yumo Anoti de mi sabi you Anoti de you sabi me No, so alo sama na ifusutang taki mianga yu anovutide mianga yu nafte dede love you atende you me love me futru mana no fosi mesi mi bede na dungu moga wa mede ibekia mi edegwe mi abegwe ntiasanyete Venden kita kide molo bimi Mana no pas mesi Tak mi bepe anga no luku samidu bekete samidu no intimo me olibi swanga yumo no luku samidu bekete samidu no intimo me olibi swanga yumo no be abitengi you mi lukudung you beke fumiede tokuzo mi be vika you me gwanga tawa mi no be sabi fata na no fosi me fie ne kite mugosi bi la me denki dentendi beke fumiede give me pardon voilà de fotu ala sani sami gwanga you ala dentawa wevikami no so mi dena no tu na you awan eyepi mi fiente se kisimite mi sweliengi no iti mo mi ogwefika you awa o mi ai opono so mensani mi dwanga you talk tide mi dena no tu na you are one happy me
Gros King. Echte Gros King. En natuurlijk die is nou internationaal. Respect voor zijn eigenlijk landje vika giwabaka. En Marcel taking en precies dat hij. Taki wie ik heb buskone station inderdaad. Wie moet die landje air ik vamude. En utaki associëren na ki buskonde utampu. En abio de wansanyai. Voor no be DDC. Voor wij enkele minuten en zo'n super talent, zo'n icoon tama kayeng legend masa landje. En ja, ik ben gedwongen en meer vien toe voor doe etewang voor landje. Amag, awan speciale kind akio de tide. Ode aan master landje. Na sua libide acabou. Até sair daqui o peni mati o ne peni nati. Até sair daqui o laço passa de daqui a colabu. Capino no comum, camara sai de ne comiti. Na sua libide. Nationalité Kabao. Nationalité. Nationalité Kabao. Nationalité. Nationalité Kabao. Nationalité. Nationalité Kabao. Tapina lukubu, tomara saine de komiti. Swalibide, swalibide kabao. Swalibide, swalibide kabao. Kawai kete nasanyo. Kawai charite. Nasanyo, Bobiani give me one tolly one day. That guy's come out the soleil. That you think it up in Amara na de yo manono. That's why libide. That's why libide kabao. That's why libide. That's why libide kabao. How to pray hey, get enough drum. Pronto na asitere. Na sua libide. Na sua libide kabao. Na sua libide. Na sua libide kabao. Alasani abuante. Mi mati alasani abuante. Kodu breye ede na bubra. Ala mune mete binga jalite. All of the woman body they adore today. All of them my body adore. All of them no matter I go up. All of them better being a jolly serious. All of them better being a errand. Barrow, come to la fire. The money come by, me start on your condo. Yalla tika pass here go up you are. The money come by, me start on your condo. Ya, ang hadisi dang odeng kita ki tidak baka obeste aandacht aan alasi fu of den top singimang ik heb Marcel zeef voor woording fu wie abus konde dat na masa lancha. Ja, en mita kamang akans bid do dape fu amang briga international door want if iemand singi tap zo'n jaren ik heb van mij die vergeef me dan ja soms kan de even daar in Spanje of in een van de Latijns-Amerikaanse landen als jaren ik ook bekend voor kan de man bij ons abi
Ja, en dat zou interessant zijn voor Sabi. Zeg maar, hij is zo totaal nee. Weet je? En perfect. Als je het mij vraagt. Ja. En dan dat hij het toont inderdaad aan het talent sang masterlandje bij Abi. En hoe goed hij was niet sang Amambedu. Maar ten einde, ja, beter wel mooi van voor landje, voor daar. Maar ik ook naar Tori voor, we zitten 14 minuten na 2 uur, 8788547 of 4858771. Dan een centralisatie voor de overheid en alle diensten die leveren. Dat is een heikel punt, jarenlang. Ja, het moet niet alleen met de mond, dat je maar een beleid van decentralisatie moet komen. Waar de diensten naar een gemeenschap moet de effectiever, beter, dicht bij huis. Maar het moet gebeuren inderdaad. Maar dat is een verhaal die eigenlijk keer op keer sorry. Hoe dat je zo? Maar daarnaast inderdaad een commentaar voor de ware tijd idee. Hoe je de man let dit de man etaki aba de huurpanden. Me belus die bel ko ataki asan de tutagi. Lanti eigenlijk polymonie. En je kan je inderdaad niet voorstellen dat die lanti die gidoti dat de man abi sofu pande EU. En natuurlijk de bedragen. Dat bijna je skrikkie voor de bedragen die de maar je gebouw. Je begrijpt. Dan vooral no een precaire situatie die kon verkeer. Dan is het wel een groot probleem. Hij drukt op de kosten. En daarom toepadraaien je. Dan de man tapu por, dat de man op do, wan de man pay de huur, alla soorten, dat de potjado. Je vraagt is even af, inderdaad, vader kon zo varen. Dat je een landje in je konde, in een pensie voor poti, de diensten vie. Look al lang bijvoorbeeld een redactioneel artikel voor de man. De man gaat toch die voor sources aan P. De man werd bezig aan bon. Van ministerie. En toen was het sport, hè, jeugdzaken. Ja. Maar al jaren na dit stil. A dit stil. Je pa huur. Dus eigenlijk je laat zien aan laat toezien. Ik je laat die, want het is kapitaalvernietiging die vindt plaats dit ook. Goluku, o mensen die de maar bij potja pe boko. Dan ibe je af en toe taki de maar go shows aan je poede. Dus sana a plan voor a overheid precies aan haar geboden. En vraag actie aan toe lezen, kan ik behuigen. Maar dan denk ik, kan jou een vraag die me stelt, maar voor je precies sana bedoeling, sana plan en pio tampo no. Want als je dat gebouw afmaakt, sport en jeugdzaken bijvoorbeeld, of beter gezegd regionale ontwikkeling en sport kan in no kan go en je gebouwd. Want hoe langer je bijvoorbeeld dat gebouw voor het ministerie voor regionale ontwikkeling en sport, dat die anobung, dan de geschikt, dat de wanya komoto en je uitgangscentrum ape. En la zorsa je. Maar peimugo dan imese kai. Maar het is inderdaad kapitaalvernietiging. Al je bijvoorbeeld de Somiosu die Stoelmans eiland. En dan je bespreken, gaat toch een beetje. En kon dan precies zo'n soort geval. Dus dan we beginnen de san we doen sani, maar doa sani me kya san komoto boom.
En dan nou aan zin toch al. Je bijvoorbeeld, oké, regeer jij dat je pak je op een hoofdbureau voor Skotu, Gemiddelaansweg. Hoe lang had je meer dan 10 jaar? Ja. Je begrijpt? En hij ook toch? Is pure kapitaalvernietiging, hè? Je acties heeft dat je dat sana prioriteit of sana de prioriteiten die er worden gesteld. Wat is hij? Ja, je hoort zo maar vier en een PCP imu bouwvigo. Dan heb je mooi zo snel als mogelijk vier bouwvier vroeise vigo dan. Dat is aan verlicht die zo. Maar in nou man doen, even afdelen de chanda, afdelen de tesone, maar soms de igualanti kantoor dat de mai eloloi as aan vino makaba. Terwijl wanneer de man bijvoorbeeld even in groot Paramaribo, igual aan PSI, het ministerie jape kan even komen to jaguenata afdeling, is een kwestie van een aantal stappen lopen. Een aantal stappen maken naar Tado is aan handel af. Tegen je niet maar wij nee, maar doe toe dat na een stukje van decentralisatie voor diensten. Maar die weet dat je meer aan kapitaalvernietiging die even in de plaats. Laat je bigi boom voeren, maar voeding denij meke af. En dat is jammer. Dat is eigenlijk een probleem. Money no pa aannemer, anga dijanga dati. Maar dan moeten we dat doen met de makabahasani. Want aan een toch dat hij last is zo veel money. Dat toch als aan naikaba. En nu zit dat ding daar te vernietigen. Dus man, denk ik dat ik een vraag die inderdaad een stelbakka. Onder andere naar een minister voor regionale ontwikkeling. Voor jou duidelijk pikje van. Peutaan aangebouwd. En P precies. De mawango sa de mawandu want er is niet te doen. Laten we eerlijk zijn. Helemaal niet te doen. 10 minuten voor 2:30. Voor de week wat je kon 25 november. Dan total lockdown nou de. De man op een veiligheidszone wel. Die ode lontu a binnenstad voor Paramaribo. Desma die mag go. Nasma die kiesi uitnodigen. Let wel. Imoabi uitnodigen. Non kom out dat je juku go je go luku defilé aan een parade. Iye. De taki no wankies. Maar nogmaals. No wankies maar. Dan desma die kiesi uitnodiging. Of de speciaal geregistreerde mensen. A de wanka go make a parade aan de defilé mee voor 46 jaar revidentie. Van dichtbij. Mensen van de mouw tappen natuurlijk. Me go vanuit naar de passie de mouw tapu. Natuurlijk heb je mensen die binnen. Het dan binnen een zone. Ik weet niet of die mensen zich vrij mogen bewegen. Ik ga ervan uit dat die mensen geïnformeerd zullen worden. Het zij middels brief of zang. Maar sowieso als zone. Sama jij niet mama foto de dietang. Het zij naar de eigenaren voor de panden of weet ik veel. Maar oké. Want dus maar dit. Niet zoveel als de smadi biokong. Fukoluku. Maar met dat deels de mateke advies voor mee peuta kitaki. Sanyasan dai go live eigenlijk aan een probleem voor potu aan total lockdown ik vaak weet die bede. Maar de maar open. Mensen hoeven niet naar Paramaribo, naar het centrum. Maar de maar kagwa tape is toch. Dus dat na sang aan dat toch hoe aan actie en beslissing van overheid ja. En die mensen hoeven niet naar daar. Maar laat door ka chok. Laat door ka druk. Nou, mensen aan zien de mij bali de mij orga. Hoe staat het daarmee? En aan die video je wambe also lugu maar de taas aan die de mij orga. Hoe gaat de veiligheidsdiensten daarmee om? Is ie?
Minus van de man, natuurlijk het is een nationale vrije dag. Dus kan je op zich niet zo erg. Maar de zaken in je gebied tapu, dem tapu. En a veiligheidszone, let wel, a teken to you bakadina. Ja, de man die uitleg mooi op persconferentie bij de. Maar hij komt erop neer dat hij toegang naar de sama gewoon zonder toestemming voor gomeke adevili aan parade mee. Die zenden uit via ATV, STVS en CDS. Ja. Voor de smauzu kan zien. Ja. Bakatuyu dat de taki daar toegang op. A toegang op, a veiligheidszone, de man mag betreding, de man mag gwa uitgangscentrum, de man mag gwa wakapasi. En precies daar begint het probleem sang. Ubali gia, zo zou waarschuw gia, zou taki liever ube holien gewoon taki, we giwan total lockdown. Allo, wel, o me man, o jou zo taki je bagi di buba mo fude, anga total lockdown. Fikare sama, maar nee, unde aan zo voeten gasani, juist eke va mude, alright? We moeten geen excessen hebben. Dan ga ik alleen om een corona zijn. Maar dan, u ziet toch, aan de ivosie maar ronddag, schoot ook een poeza, maar dan jongeren, longen, hali sanitoya, sitaatja, la zo toestaan, je vindt de plaats. Easy. En dit afredelen die ook nog wat niet, dan weet ik land die bij moet zijn. Gewoon dat ik van, die video aan parada bij, holy gewoon. De man die kisi den uitnodig is aan kon, ik kon nou bij holen u zo ja tv u zie dan luku mooi akabau de voor auzo 26 zeg maar ik gwa ook kosma planning in for love in easy do dus dan na sang we ben stel voor ja maar de mataki jo zijn uit dat tv teken to you dan op doro wa mati fumbio taki open goal dan open goal na vrij je lai o me wani e fa hi sakai wan je lai maar uno je kan bem dezo asan ben do aan total gewoon a politieke partij NPS kon uit dus even hij vindt het verstandig dat de overheid sorry kiezen hiervoor maar wij hopen dat uno treedt go in aan vijfde golf wat betreft de besmettingen. Kita kan bagi hallo. Prakash, welkom hier Jaini. Me feliciteer you to 25 November. Zo vroeg kita kan ba? Ay. Bagi li, sanakit ka eklang abebos de total lockdown. Baka dridi ato asan ni tinanusog ba dorog ba. Bagi li, yogoshi sa agop sa isi fa aleng ay ko ta so bigi terang aleng ako adidat misre fino de is omdat die a president betegi da ala national feest da ka sa okong au de total lockdown plotseling de mai change sandati dat yegoshi dat woensdag donderdag geen total lockdown dat dadelijk kerst au doro 25, 26. Dat is total lockdown. Dat betekent, de man de contactie de man lukuwang ang to ay so crossbay. Isabi na, omdat luku bagili. Asiki sa wabjaso to, na de baka. Yogoshi. Yeah. Bagili luku ano futakita ko sa no auditori refatori so. Bagili dis na kaya do sa ugofen baka ng New Year. Aparukin sa ukong demande planning ba. On the desan this is o lang obe arkig ba. Only praise Ukraine. No minister sorwan sani wan badrak sa umen milyon SRD sa IPI. Dahil go lukusam sa plotseling kada December of January farukin ko. Yogo si of lubong kada ay pandamanditi. Pagili fu akali ka na itera. Kande fa sande mi berli baka. Abu taki Prakash lobby. Yeah.
Dus ik ga fout aqui dat ja wang dat olieprijs mogelijk kan stijgen. Maar voor dat even tapa onderwerp voor Tjawa november. En lugu van de mij taki na persconferentie toe taki deze maar die Gwenti Selisani des mango actievergunning. Ik zeg daarmee stimuleer je ook dat deze maar trekken weer richting a binnenstad. En voor zijn de die worden aangeboden de handel om het zo te zeggen. Ik weet niet, maar dit vind ik helemaal niet goed. Maar ja, goed. Goal kuva au pak uit. Ding van de kan je ding PA de mana idu mee de mataki de mana susu. Dat je maar zo toe aan bakai. Dan de mana disi de mana dati de brandweer bij protesteer daarover de man taki intussen de man taki de doe mee baka na een parade, maar we zullen zien wat het wordt. Een kwestie voor de KP aan begrijp de man bij een gesprek aan minister voor Juspol is de alleen mino kabakisi duidelijk sang kon uit de bus, maar vooralsnog informatie die Elibina dat de manai doet mee. Ja, na parade. Maar we weten dat er altijd verandering kan komen daarin. Kan je de maugole niet zoeken, de maugole zo veranderen. Wie kan je? Je moet maar dat je zo zwaar gaat voorop de manabi dat zo snel de mau na ingi de man of de man bij nieuws zoeken de man. Nou, alles kan. Is dat bien? Maar laten we zien want. Dan, ik bedoel, we doen zo aan die vliegen parade en aan ding korpsen en missie. Dan is dat niet zo. Sorry. En op Bunta je abi verschillende gasten uit het buitenland. Tenminste, ambassadeurs voor verschillende konden. Eigenlijk je sowieso heb jij in je soeto. Dat gewoon maar voor de pikivi man die fika en kan ba. Nee, dat ja bon. Je mazoi, kuya disi na Jan, Piet, Klaas, Sam. Paul man die fika en kan ba su da ni wa ook. Ino bai so jama. Nee, maar ik vind dat dat een probleem. Maar natuurlijk, we zijn in een land nu. Pe bufu sadi wabi voor organiseren, wabi voor zitten. Want het is ook niet goed dat toepa draai bijna if de man lel bima bi nodig. If de man wan na staak ala man staak voor ma fin wanzani. Dat is wel lastig zo, weet je. Dus we hopen dat je hoe dan ook de man vinden we oplossing die apisitolia zo. Je begrijpt, want ik denk niet dat het op zijn plaats zou zijn voor de KPA's dat de man no doe mee naar een parade ja zo. Ik hoop echt van harte dat in de komende uren dat ook is van een nieuw bericht hierover dat de man kan doen mee alsnog. Allee, kijk behoorlijk nog. We gaan naar afronding. Assisteer me dat even snel. Even zien. Hoe beter gaat het van Gaman? Oud Graman. Eigenlijk de mataki ala paru. Amanko last libi uke pina nga de trio ingi nga hibus konde nga lasi fu Gaman. Asongo ala paru. Ja, is de net die ook begrijpt dat ik maar last libi. En last libi door COVID-19. De benemen op een awani kaartje. Ja,
Van de kan Adizi voor gebied aan dat, mevrouw Sappa. Dan, ik condoleer aan gemeenschap. De inheemse in het zuidelijk gebied voor ik konde. Ja. En dan gaan we ja zo bij do alibi Mike voor sebitentja negi ali. En eerder ik van betaki dan a bedrag over kaba, abe de nou como geen kleinzoon. En dat die passa tapo volgens mij hij in augustus zo toe die moet terug. Me denk ik. Ja. En natuurlijk de konde die kai onder agamang de begi ondersteunen na pistolia dat je mag dragen ambtje over omdat maar be kabafi en se fimo fumando awoko isabi te gandi ko askin kabada ala de die jij niet waardoor er bedragen over en ook toe ik denk vice-president Ronnie Bruns zo ik bij de naplechtigheid voor mij dat hij mee. Dus nogmaals, gecondoleerd Suriname, gecondoleerd Buskonde en Alasi voor Asongo Alalaparu. Gaman. Die bede voor de trio Ingi. Dus dan ga je berzien dagi. Om voorkom dat brandstofschaarste ontstaat. Natuurlijk, ik denk dat ik ataki die minister taki na wataki gi in zevi en haar regering. Ik denk dat ik ataki aitaki een toegi aan gemeenschap. Want de overheid heeft verantwoordelijkheid voor doesamboen. Meke soms met taki en bepaalde mannen teken mi en dan de mij dat ik me je regering of mine takia zambung. Maar het heeft geen zin voor ulibita pas zelf de voet godo en we kijken terug aan dezelfde problemen. Je gaat een aantal dingen moeten doen. Alleen met taki als overheid ga je wel vele zaken in orde moeten stellen. Voor solo taki desma die moet gi ondersteunen dat die giden toe. Ook van de mij subsidiëren olie aan den probeer voor leggen uit verschillende lezen. En allemaal bien o subsidie van olie de van oudu en allemaal bien van oudu. Abien van oudu en die zinken dat je moet bo allemaal bien van oudu. We gaan maar bien met money ja maar van ons aan mo goed kopen i bon jama. Maar ane moeilijk jaman voor bij een van prijs jij ade. Weet je, dat je de va wisi va oliopo, tama een spiti boto of een van de mij kai desani, water scooter, ja, of een gambigi de kiwagi. Maar je rijdt boom, jamai rijja wagi ya, pepe pikik beek. Isi, maar dan is pang, bika, voor mij jangan bi piki tuk daar je kan me simpai do asande, no. Mianga iya kanena pube fu bai wa mo pikifet suerei. Egwa woko bika ulisani ahebi. Je begrijpt. Daarom ik er maar taki. Eigenlijk Libya prijs met je prijs DPA moede. Maar natuurlijk, als je die eteke bus. Ja ondersteunen. Voor de land die man aan woko maar je kwa woko zet een systeem dat die kan je gire maar compensatie. Daarmee kan je vervoerstoelagen of hoe zang. Je gide man. Voor je heb je de man. Je begrijpt. Natuurlijk. De diensten voor een nationaal vervoerbedrijf NVB moet doen naar jouw koe de passie en kande. De diensten moet demo. Van de mij kan je. Zekerheid moet jij niet de diensten. Because we hebben ook bakapassie. Na taxi desma met teke. Als man gwang en baby, heb je al de soort situatie, die begrijpen we ook. A taximoney die behoorlijk. Dus dan moeten we inderdaad naar systemen gaan. Hoe kan jepi sama om jepi. Maar er moet geen brandstofschaarste komen. En
overheid neemt de verantwoordelijk voor zo'n goed die brandstofschaarste no de. Maar im informeer wie in on taiju atolia in kibi fasi wan. Akai bersiu sabi ke wa man je taki gewoon rechtdoor. Zeg dat taiju gewoon. Taki lantino man pai of holi a prijs langer tapa 15. Taiju en gewoon. Akin taki u dene meke bagel taki zo. Bika je ke akai bersi minister van Financiën. Je kan taki voorkomen dat er brandstofschaarste ontstaat. Wie moet dat voorkomen? Jij, de minister of de regering, de overheid. En natuurlijk, ja, de regering staat met de rug tegen de muur. Maar dan doen ze niet. Maar informeer wie, tak yang awi. Sa je doen. A pistoli voor de pikingo en kaba, die de beoefenis ko kaita. Fe travel, vadesan les doen. Die dingen zijn wel dingen die in orde moeten komen. En mi lagas aan uitvoering de staatsbussen zevi. Wat moet je dan maar bij staatsbus toe dan om een wiki langer desman een taxi de me pai. Alhoewel soms in bepaalde gebieden wie staatsbus de des mij pai taxi en ama money van taxi behoorlijk man. Af al lang meer rijtaxi maar wan de mi rijtaxi bij nam liggen aan taxi man. Rata money jama kai mi ko lukwa manya mi di fesin dengi taki sara money jama kai mi va a piki pesi pe chai mi go ya boy. Later me ko realiseer mi taki nee. Eigenlijk no maki ama bagidi. Nou li prijs op amam libi ala san kondi. Easy. A money be bigi gimi jama kai gimi. Pem komoto na Indira Gandhi weg kota ki hoogte hana sulus kona arango yaso. Nou man, kan je een bedrag gim de dim taki boy. Maar ja. Ino maki de man. Awo kota bude man de tu. Isi, dus dat de man taiju gewoon duidelijk saning. Anders dan zelf de situatie ook kiezen van vorige regering dat om een kost toemeken naar de oliemaatschappijen. Maar begrijp, wanneer hoor je zoveel als mogelijk op een laag niveau dat ze maar omeke liggen voor olieprijzen aan deze ande. Maar om lukken voor een potje konde er niet meer gaan probleem. Maar even wat doen doen, ook creëer de randvoorwaarden. Mek ook creëer den kita gaan bagli hallo. Ai, heel snel. Ik persona die begin dat de antipati de la tournanga de para presi. Pemisang ang chiwagi amoy la furei. Precies. En na birti yun na fu para pasi mina para pasi isa pe. Ah, okay. Bir fu Bihari Car Center tape saya ba bigi wekri sa itera bo material. Dape yawas koro na nga si ela pasi dat i dua tabra sa bagiri rego lukufa ale ko kade yo frede fura ela pasi. Isap altijd mi betaki gide mo be ophal de kanale to de gotro. Ja. Desse se strati dei futi de monopore kelek ete. Serioso. Mi tegi bagiri de watra nema los gue. Adjes wan bijna 1 meter berm adel so hoog. Mi ne begrijp sap mi denki ani marsap te kauroko de ma check op halasan one slacking show challenge. Maar dat de man moet doen. Mi bagiri mi begrijp zij statuera trumitegi. Minister fu owe altak ay demanship alasan. Loko bagili mi dala metro lokit meroko. Bena enwa mung. Tulesi jaso bakati de my scribble. Minole omdat abung. Mi meaning abung ye scribble pati meka pati connect. Main do alasi. Kusangwe RR na di RD. Voor hormonie no malamun eigenlijk demand dat moest regel luku.
Ken wo mangole luku fawakat de pasifade bakan wardi afano debo. Manek de manere rei no apresi bagili. Yu mi de ki yu selefina para pasise libita bagili. Yeah. Tam dati karan so na hanas dati mo poy payo takti mabu. Efa price opo taxi price no go opo moro. O opo to. Bagili. Ja, sowieso. Once aan tak altijd over heito, ay kabrak bij de 3/4 olie voor sa ofenja. Sa de mai tek sen konja so na overheid. Maar zij rij gewoon lanti de mai rij. Bijna isa uminen ministeria tanda de. Ik had dat de yuk takwasani dat me de makan doansani. Iwi kontak iwa farkutu la kapsani de makapai. Dat boom. Ma mino denki da mau duwe to na eji balang da mai duwe ba. About tax na mo bagi di fuka kalika na power. Lavasi, yes. Okay. Ja, dus de overheid moet ik besluit. Overheid moet beschermen. Overheid moet jou. Brandstofschaarste no mag passen. Ik overheid even doen aan leg toe in. Sayo dus na beste voor no kisha problema. Elekje van taki. Wa aantal zamade die no ma pa want als je dat doet sowieso hoe ze bij transportsector monjo kring. Veel meer actie. En natuurlijk hoe ze de effecten daarvan. Prijzen in de winkel. Die no man teken maar kwalijk want voor bijvoorbeeld subes kokoliever jama mataki benzine commodie smeermiddelen commodie. Weet je? En allemaal verwerkt dat je in je prijs want dat je man vindt. Hoe sabi sa de nieuwe effect. Maar ik lanti. Je moet bedenken sani. Voor zo lugu taki. A prijs no oppo gewoon. Begrijp je van mij taki ya. Mino wanneer kon. En jezelf de sambagay geva. A minister taki. A wan visieuze cirkel ya. Want we daar kon aan zelf sambagay ka vorige regering. Yo holy ala sani. Voilà kati amu bon. Je begrijpt. Maar dat weet je konde het ook. Ik zeg, meke sama man paien. Sama di mu yepi da yepeng. Uka leli fuden da konde. Aso de mai du de sani. Maar yepi de sama yepi inderdaad. Metaki nogmaals, in yepi de sama di no poi. In yepi den. Sama di janga u men pike ke fade mabe taki sko kaita u kong fa piki vene sko kaita amangwa sko. Je begrijpt? Mitaki wansan toe. Even naar land, even naar particulier. Even de mama ko in. En een vervoerstoelage. Dat je maar ik des maar vervoerstoelage bijvoorbeeld ook toe. Maar a minister applet you amang gozo do. Ora dan o kai gwe nya se fi lo jo be de baka. Mi kan ono fu alike a minister bund en mensen samen leggen uit daarna. Bijna die golu die landje subsidieert no. Ja, dat is behoorlijk veel. Kom nog bij kijken van de man meke bereiken in Oziata zo taki. De man ik gebruik veel meer benzine. Eigenlijk pebem dit aki lanti e verdien mo voor aan government take, om het zo te zeggen. Landje lasi, bika voor landje bij die kolune na 10 liter ube gebruik, no we gebruik 20. Dat wat ik pe lanti bij 10 maal 3, 30 golu. No na om 60. Dan 60 golu. Isi. Maar te a prijs bij Japia moede. Lanti vinden, ik zeg maar, a 60 golude. Ja, neem mi voorbeeld die. Daar kan besteden aan. We pai, als ik money gide pikin voor de guasco, gide pikin die na bien. Because ama bien kan de ke fabagi di de ane mi bien. Mi rei mi pikin gil di guasco. Maar sama die abio me pikin ana wagi. Na voor openbaar vervoer of voor schoolvervoer de meke gebruik, dan land je pai dat die gide. En voor dat die land die de voor je pi de sma jama.
Maar dat systeem moest het bom. Dat moest het bom. Ja? We sluit af. Big up Bagley. If you no be besti aandacht al landje mi bo fire you ere. Become a legend to last job brother. Ya mari ere takamangwe. Ibon so fruku wasari. Mi sungu dende ya. Big up Marcel Pinas. Low voice berichten ook toe. Zo. Ai di neti o kaluku gongo sa boto. 8:30. Tamam matin. Udah so bakang programma ya so wanyu bakan na tamam mat ya hera alifa programma ya ja TV. Ja. En verder dat ini. Chai se fileti e fu ansan dewe taki. Ja. En ik ga contact toe ook tot op 87888547. Ja? Apa mooi suti bakan na mo fawe. Na fege te 8:30 gongo saboto. Ta mooi. Abasi ya balikaba. Sama no wani ya wai kitawang. Sama no ma. Meka pesi kitawang. Mama tendi mi antio mi anyaite nanga yumi go stribi estenet yanga yumi wikidi mama te yo meke mi tede fiede ngambe wani kiani o sisa takinde de fiede madi wani tekiane ndai tekiane malo bidi zitranga tumi yo meke mi tede fiede neti kwa mi sab mi ai kudu na yumi elukudu ala pe mi drai matina yumi tiami peso Obiki moku moishete mama tendi miasi umi anyaite Yo meke mi tede fiede Kwasi mami alibianga uma walo mane alipiso De huma dino wani mina de huma di abi obiede Yo meke mi lao Yo meke mi tede fiede Obiki moku ya muwebi kamyo noiti Kitali mini ya mumeke mdende fiede Wasiete, good pass me con, pass me doro ya. Tabo me pray for my bedende. E mani peña mo for my bedende. Mitaki wasiete, pass me bigi wasiete. Wasiete, e mani peña mo for mitaki wasiete. E mani me pray for my mitaki peunde. Lanche doro no, mitaki pass me bigi. Oyo yagi woti suma seri sama sakala. Oyo yagi woti suma seri. La van de honden bijten niet, aan het bijten niet. La van de honden bijten niet. Oyo yagi woti. Ala nyamu munyang man, ala taki no bufu taki. Daarom je si dompi, man domi donso. Alo kumi. Oyo yagi woti suma seri. Obia bum. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quinta aqui anabag. No. Perder tudo, perder bacalhau. A quinta aqui dei cataki direct era. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Perder bacalhau.
bagi idea so baka anga intak. Economy boko. It's nonsense.